Op de vrije dag van het SKS Scootjesielen zullen we even waarom op de voorgaande 8 wedstrijden zat hij er nota West had. En we zorgen hier in grauw, dan is het traditioneel de iepening altijd van het SKS Scootjesielen. En daar leidt de start mooi onderin. Langwaar, die doet dat keurig. Net in hier volle verwachtingen van het Langwaarder Scootje. Het zal blikken waan dat ze echt meidoggen. Nou, het tweede neiging wie dat het 10 jaar van de win wie, dan is dat wel eens vaker zo. Maar dat van de andere kant oplaveer dat is eigenlijk nog nooit gebeurd. En eerst rijdt ze al in de betiezing als ze in de 10 zitten van de win. Want dan drukt alles op elkaar. Prachtige beelden daar in die 10. Ik denk dat het laatste keer is dat het wetterke nog besteedt, want ze zullen het wat breder maken. En eigenlijk is dat nodig van die scootjes als je ze joggen. Maar skippers die rekken hier daar wel mee. Die houden meer van varren als van zielen. En varren vinden ze nog belangrijker. En dan zie je met hoeveel moderage dat ze tot de 10 keer beginnen om elkaar eens keer te doen en haarzelfs ik zo meer mogelijk. De had wel een peer in de wallijn, maar dat weer maar even. De wedstrijd koer gewoon terug in. Dan gaat Langwaard nog altijd onder leiding en daar komt de Zuidwesthoeken achterom. Dat zijn de beide eersten en het zijn onverwachte eersten. Zie het net zo volle weer in, maar wat er weer dat wie op de Pikmar en dus in de 10. Maar dan Akkerum is de aanvallende partij. Nou op de Zuidwesthoeken. En dan draait ook het groot wat aan de letterkant. En dat betekent dat Pieter mee te draaien moet, want anders kan onervaring net voorkomen worden. Maar misschien wie dat zijn bedoeling ik wel. Ze zielen bij de hut, bij de man, Akkerum en Staven. En dan komen ze bij Langwaard. Daar ben ze alweer voor. Om elkaar heen. En dan is het toch een onervaring. Pieter Meter komt te landen op het skip van de Zuidwesthoeken. En die staat door. En dan binnen beide mannen het even, ze het voorzichtig is, oneens. Nou, Auke had er alweer spiet van en we hebben hem maar weer omgebracht. En dan komt de finish en die is heel spannend, want dan leidt Langwaard er ik weer. En Langwaard leidt aan de kant van de tonnen, aan de bakboordskant. Daar mag je wezen. En die komen krek voor. Als ze de hele wedstrijd voorop lijn, ben ze inhalen. En dan ineens krijgen ze toch een geweldige finish. Langwaard wint de eerste wedstrijd. De laatste ton even om. Maar ja, dan zit je aan de binnenkant, dan zit je altijd goed. Er komt de Bolzert nog omheen en die zal zelfs tweede worden. En de Zuidwesthoeken mat even Beliers aan. Maar die oranje petten, die ben de winnaar. Johannes Meter en Simon, die ken omheug. En dan komen we op een veenhoop. Achter de sleep, starten. Maar het is wat er eindig waar. Er is net al de volle wien. En er zit helemaal net een cruiserrek in. En dus is de ene wedstrijd van zo hard mogelijk het zeil omheug draaien. Dat doen ze bij Jenne Woord. Dan pakken ze voor een peer. Dat is de enigste mogelijkheid die ze hebben. In de Rijn zit het publiek dan toch maar machtig te zien. Nee, ja. Nee, wat heen en weg zielen. Zie maar. En dan zie ik het snitst het wel wat onderin, maar dat slaagt het helemaal niet. Gewoon heen en weg zielen. Als je hier nog een keer zien en snits, maar snits met zien dat die oren die zitten alweer in de geul en een fire wordt hudder. En als ze nog beginnen te narien, de oude visser van Snits, dan had er helemaal geen zin aan. Het rijnt, er zit geen lavierje in. En dan mag je weer een mink van jou horen. Een vervelende dag. Voor de kampioen van vorig jaar.
Nou, Grauw lei de hele tijd voorop. En die zoe dat dus ik bluwen. De meesten, het was nog spannend, ja? Want je het laatste eind zit Griepmens Rakking, dan van de wien. En dan is de achterste altijd baas. En waar leidt daarachter? Die langwadders van de sneun. Die lezen daarachter, tje, daar komen ze. Dichter en dichterbij. Ze met naar nummer 1, ze met naar nummer 2. Ze lezen heel dicht bij elkaar. En Douwe schreeuwt dat ze de bordjes omheen doen moeten. En dan winnen ze krek. Het is schot op schot, maar Grauw is de winnaar. Jenne Woord, nog een keer een krachtproef. Dan moet ik even heel draait worden. En nu doen we dat, laten we dat zien bij Snits. Want Snits had als eerste startnummer. En ja, dan mag je eerst om de tonnen wezen. Want er kan wel eens geweldig lavière worden maar in die volk het sleert. En dat zou een probleem wezen kennen als je ertussen zit. Dus hij wil voorop blijven, wat er gebeurt. Prachtig om te zien hoe het al die skippen de volk het sleert ingaan. Al kwakken ze bij Jereveen wel wat achterleers hun hulle zeil oer het dek van de leiders heen, maar het komt goed. Net in het pinholen. Snits houdt het doorheen. Hij komt eerst aan de tonnen. Daarachter de lemmer. En dan komt de griebes. Ja, er is geen ruimte om naar de Walta en de slag te meiden. Dan er maar tussen op een of andere wijze griemen om het leven. Ja, en dan zie ik het nog in een godsje en dat ziet een meter. En wat zei dat skip dan? Ja, dat hier is net waar, Marten. Want dus ik kom op broer Pieter lonen. En die gaat geen roer meer roer, al is geen stuur. Hij moet naar de kant. Krijgt het gemiddelde van deze wedstrijden. Dus ik naar in januari laatste jaar net beleefd dat we weer van het hotel langs kennen. En dan krijg je prachtige beelden als die scootjes al je door de oelen krieten moeten. Schitterend. Prachtig gezicht is dat ze daar weer eens komen. En de meesten vonden ik schitterend om naar te zien. Al ik ken daar geen boordjes lezen, want die boordjes is geen enkele ruimte voor. Want zeg maar, bij Grauw met zijn remje om te leven, waardoor ze varen ze jouwer op de kont. En dat was ze net, want dan komen ze in de wal te lonen. Wat ik bad. Remje, remje, remje. Maar prachtig ziel. Wat oors. Ik mooie beelden in die volksleer werd uiteindelijk net zo heel volle slagjes maken we hoeden. Zo nou en dan met Ingenskep even wat draaien. Maar daardoor is de wedstrijd ik redelijk eentonig. En dan op Wijnen de finish. En dat doet de Douwe Visser van Snits. En dat wordt Joert de winnaar in januari. Dan ben we een dij letter. En dan ben we in Terhenne. En dan gaat de jouwer voorop. Er is weer romte op de mar, de zielen. Maar die skippers die nemen die romte net. Die zielen namelijk op elkaar, die zielen dicht bij elkaar. En dat is heel verrassend dat dat no bad. Ze zitten alweer heel dicht bij elkaar. En op een ei lang waar weer in de voorste linie. Absoluut net verwachten.
Maar dat is een moeilijke wedstrijd voor elke nien. Heerenveen komt wat meer naar voren. Die had de oude dagen het net zo best dien. Maar ze bleven al verschrikkelijk tegen bij elkaar zitten. Jenne Waard draait weer op het laatste te late moment. En dan is Douwe Visser van Grauw zo leuk, die stuurt hem naar huis. Het was het tweede protest wat Jenne Waard zien hier. Ga maar naar huis. Dag. Mooi hè, al die skippers zat dicht bij elkaar. Prachtig. Hele mannen zitten mij voorin. Pieter Meters beziekerd, hult niet meer naar voren te komen. Want ja, ze weten wel dat klassement telt. Weer met lang waarheen. Het kan al je krek. Prachtig. Elke centimeter telt in dit scootjesiel. Mooie koeltjes die erik. Dan komt Berend Minke als eerste om de tonnen. In 1. En de rest? De jouwer is bijvoorbeeld zak en hij plak 8. Snits dat voorin lei is een zak en hij plak 9. Aller verschrikkelijkste wienskifting wie het op een snitser maar met de skippers nu nog over praten. Maar ja, ze konden net de tijd om te praten, want er moest weer wat gebeuren. Er moest weer naar voren. Maar het was wel sneu voor de jouwer die het zo lang voorop lijn hier. Nou, krijgt er de broer Alco ik nog even zien hem aan. Op het moment dat Alco net wist wat er met hen moest en dus vleide het maar zijn broer aan. Maar dit is de winnaar van Joert. Berend Mink. En deze man die wil nou ook wel eens weer eens een keer winnen. Want hij had nog net de volwaande punten om weer aan de leiding in het klassement te komen. Maar hij was tweede weer op de henne. En we winnen nu in Langwar. En ja, dan is het ziekje om de plakken. Maar die skippen lezen zo verschrikkelijk tegen bij elkaar. Dat op die start is het een geweldig gezegd hoe dicht uit die skippen bij elkaar lezen. Langwaar had het bovenin bezocht. Want ja, die weet wel dat ze daar wezen moeten. En wij dachten van, nou, Jenne Waard had de beste start. Maar ja, dan show je even. En dan blijkt dat er verderop nog al je oren lezen. Die het oer de bakbodskant een volle betere slag kregen. Scherm bij de tongen. Waar is dan eerst? Dan moet Grauw even helemaal heks achter Berend Mink langs. Ja, hij kon net oors meer en zo letter in de wedstrijd. Ik nou verschrikkelijk vaak oer stuurboord achter iedereen langs matten. En net gedijen. Maar voorlopig zit er nog bij de eerste. Mooi naar de hege bregen der Lavierie. Schitterend gezicht daar op de Langwaterwiel. Wie een soort meesken. Aan de kant zitten ze erbij wat zijn, want er leidt een provincieboord die goed zwargen voor het verlitten van het wetter door alle oren vaartuigen. Maar hij hier even net rekening houden mee dat die scootjes net aan de kant beginnen. Die willen naar voren, naar voren, naar voren. Dan doet Lemmer de goede slag. Die gaat richting Tonnen. Zit Jenne Waard bij. Er zitten nog een paar oren bij. Prachtig gezicht, maar hoe dicht zit het al wel net bij elkaar? En dan maar uitziekje. Waar komt voorop? Het is Grauw. Dit leidt aan de binnenkant. Hij leidt nog bij de voorsten. Zal het net bluwen. Maar er komen heel weer oren die dan de leiding oernemen. En zo maakt het voor het publiek natuurlijk prachtig. Jenne Waard had de leiding intussen weer oernaam. Grauw is een beetje zakken. Lemmer zit erachter, hele mannen. Maar het zit al heel deun bij elkaar. En je, dan met Jenne Waard. Ik alweer oerstuurboord achter alle oren langs. Het is de boetekant wat horen en die bakboordskippen. Ja, die bin dan baas. Lemmer. Die neemt de leiding oer omdat Jenne Waard achter een pilans moet. De nieuwe leider. Daar komt Akker hem achterom. En dan de rest van het spul. Grauw is intussen afzakken, maar dat heb ik hem verteld. Mooi gezicht met al die skippen van de wien. En je zoen ze. Lemmer leidt toch een mooi eindje voor. Lemmer leidt toch een mooi eindje voor. Toch? Maar dan is de Jenne Waard. Dichterbij. Wat zijn? Vierde, vierde, Heerenveen.
Ik is wat meer in de voorrij. Maar dan moet Lemmer wieken. Wieken voor de Jennewaarders. Zelfs wieken voor de Wazijners. Zak en het geen zitten. En dan is deze man de nummer 1. Pieter Meter van Akkerum. Dan komen de Jennewaarders. En dan kan Lemmer het nog kleer fietsen voordat wat zijn naar de tonnen komt. En dan beziek het Jennewaard doet alle bogen om de Akkerums nog even om te vallen. Maar dan stuurt Pieter Meter Gerard Pieters nog een heel einde hoek in en dan moet er een eind omvaren. En dat betekent dat Akkerum weer eerst om de tonnen komt. En dan kennen het haast net oors, dan moet het wel horen. Hele spannende wedstrijd weer. En als ik dat zo hard belen hier bij de Jennewaarders, ze weten het net. Disse, Pieter Meter. Nou, dan ben we in Eerlehuizen. En op een ei is even Sjen wat een vrije start opsmieten kennen. Het is een beetje reinerig waar, dus ik net een dikke koelte. Maar het is wel aardig. Er kan nog zield worden en dat scheelt een soort. Dat is het hele 8 dagen eigenlijk het geval best. Grauw komt het eerst om het ton. En er zit Snits achter. En in één lijkt het veel toch een beetje udelkool. Maar wij zo naar Grauw en Snits. Douwen en douwen. Douwe Snits valt om. En zo kent Douwe Grauw net. En dat betekent dat Douwe Snits voorlopig eerst is. Maar in het Vaderwien komt Douwe Grauw alweer weer om. En we zien vervolgens een schitterend duel tussen beide mannen. Eigenlijk zeggen we hier alleen maar nee. En verder in de wedstrijd houden Douwe Grauw, die houden Douwe Snits eigenlijk krijg onder hem. Hult hij het goed verdedigen. Ze rekken net bij elkaar wij, ze zielden niet net bij elkaar, ze zielden Schinnelkoor. Echt op de oude wijze. En die horen weer naar een watje. En watje in het goede zielen, dat is razen Schinnelkoor. Dat die benoemers 1, 2 en 3 lezen ze voorlopig. En Huzem die doet dat knap met een derde plakje voorlopig. Maar Grauw is baas. Rent langzaam uit op Douwe Snits. Die maakt al weven met Huzem, met horen. Met de jouwer. Want de jouwer komt voor Huzem. Het Grauw al finest is, gaat de jouwer in het net tweede plak. Die ik nog voorbij Snits. Maar dan gebeurt er wat vreemds. Jouwer wordt net afsketten. Oerlis, met de wedstrijdcommissie, die hebben hun eruit protesteerd. Ze zoen een dipstart houden een minuut voor het stadskort. Hebben net, zei Dirk-Jan Rijinger.
En hij krijgt later gelijk van de jury. Dat hij krijgt haalt zijn tweede plekje. Het Scott, dat skinkt de commissie. Dan gaan we naar Staveren, de Costa Brava, prachtig mooi waar, schitterende topschoolte. En Lorik meter starten betekent, dus die moet maar weer eens een keer weerom. En de Hoorn, ja, die zie je hun gaardelijk plakje op die IJsselmar, want daar is zelfs alle ruimte. Nu de wien wel wat baas, de wien skift een beetje. Want wij denken eerst dat Snits de beste start had, maar dat had hem niet. En de gewonnen liggen hier te wachten op de nummer 1. En die nummer 1, dat is een heel verrassende. Dat is Drachten, dat is Jeroen Pietersma. Mooi hij voor. Mooie slag bij de Dieklaans, altijd goed. Maar ja, dan wordt het omzien. Ja, het is voorlopig tweede. Snits is de derde. En achterin gaat het net met Jenne Woord. Gaat het net met Grauw. Gaat het net met Akkerum. Je bent niet Jenne Woordses, maar het haast bomen om mijn tonnen te komen. En dan zit daar Akkerum nog achter. Eigenlijk verliezen ze derde strijd om het kampioenschap. Werd ze beide nog aan meedienen. Maar hij gaat voorop. En een kampioenschap kan hem helemaal niks skillen. Dit is toch prachtig. Zo'n een voorlezen op Staveren. Kan het volhouden? De Jouwer. De Jouwer zal wat bezieken. Kan we Drachten niet pakken. Die man wil ik wel eens worden. En Grauw zit er weer achter. En dan komt Sieter Meter van Ljouwert. En daarachter zit Snits. Dat binnen 4 weers en die is er een 1 uit. Drachten gaat hier nog van de Jouwer langs, maar dan komt de Jouwer al heel dichtbij. En hij moet er zelfs achterlangs. Zou het dan die wezen? Deun erachterlangs en dan beziek je hoe de orenkant langs de dik verder om te komen. Dat is het enige parool wat Jeroen Pietersma zelf opleidt. Erom komen. En de ridder. Weer eerst om het tongen. En weer een eind voor. En horen beiden, die zitten we met elkaar te griemen. En dat betekent dat Drachten een hultiet grotere vastsprong krijgt. De Jouwer en Grauw. De Jouwer bloedt voorlopig voor, maar op een finish zal Grauw hem toch nog pakken. En hij bloedt vierde, Ljouwert. Had Snits erachter. Teken. Maar deze man winnen, joh. Als je er nu nog benauwd achterom. Mooi. Wat zijn? Mooie, dikke koelte, dikke fjouwers en aan een viefke. Dus de skippers moesten echt aan de bak, wie hier en daar alles in een reefje stutsen. En Grauw komt gewoon het eerst op de tonnen. Dus hij gaat voor alles en iedereen langs. En die draait dan alweer om het leven om bezieken in de lijn van Grauw te komen. Maar Grauw is gewoon de eerste. Zie maar, prachtig beeld trouwens. En hij koelt er op bakboord. Royaal van ons. Lemmer erachter.
Er zit Ljouwert weer bij, er zit Snits weer bij. Wat oren kopgroepen als dat we wel wend wie in de eerste dagen. Maar Grauw leidt voorop. Het eerste stikje is altijd angstig, dat vader Wien. Het is een heel eind vader Wien op een gegeven moment, maar net één komt dichterbij. Ljouwert, Snits. En een woord beziek erbij te komen. Lemmer gaat onder de achterkant dan en dan komt wat zijn. Dat is voorlopig de valwaarder. Maar hij gaat voorop. Mooie poester erin. Op die het loslitten. En een hoop water in de waring. Snits is intussen tweede worden en we mochten verwachten dat Douwe Snits Douwe Grauw nog even onvallen zou. Want het zou voor het kampioenschap wel het mooiste wezen. Maar het wordt niks. Douwe Grauw bloedt gewoon voor. En Ljouwert bloedt voorlopig op een derde plakje. En Makeren? Nee, die bloedt een beetje in de achterijn zitten. Daar zit en ik nog deilers mee de Jouwer. En dat betekent dat ze er net echt komen. Maar razen is goed. En Heerenveen had een mankement, maar die winnen het protest in Langwarm. Maar dit is de situatie van Scootjesiel 2014. Ian Grauw, het was niets. En die horen draaien volgen. Ljouwert, Lemmer en Jennewoud. Lemmer zal op de finish Ljouwert verslaan nog. Hele mooie finish wie dat. Maar dit is de nummering. En voorzichtig zoek gaat zitten wollen. Dat we de oren draaien dagen nog wel het in door van hem zien zullen.